Dus dat. Het is omdat je lult. Zo, Liz. Thanks dat je me wilde meeten, man. Ik heb echt advies nodig, maar nu ben ik de eindraad. Tuurlijk, lieverd. Geen probleem. Vertel. Nou, ik heb een vriendin. En zij heeft zon. Maar de jongen doet alleen maar gemene dingen. Hij slaat, hij vecht, hij bijt, hij schopt. Probeerde zelf het huis van zijn ma in de fik te steken. Dat meen je niet? Ja, en hij is pas 6. Maar deze dingen gebeuren sinds we terug zijn gekomen uit Su. Dus wij denken dat er iets met hem is meegekomen vanuit Suriname. Iets meegekomen. Oké. Serieus? Want wanneer een meneertje vraagt waarom hij al deze dingen doet, zegt hij dat het moet van Toddy. Wie is Toddy? Dus Toddy is dus dat ding wat hem is meegekomen vanuit Suriname. Hij praat met Toddy en hij is de enige die Toddy ziet. Oké. Dus sinds jij zo'n gigantisch netwerk hebt, dacht ik misschien kan jij iemand die ons kan helpen met een bonumang, zodat die bonumang hem als Sitwatra kan baden. En zodat Toddy terug kan gaan waar de hel hij vandaan komt. Hallo, goedemiddag. U spreekt met Lindsay. Ik heb spoedeisende hulp nodig voor 2 personen, waarvan 1 een kind. Ik ga ook mee. Goed idee. 3 personen, waarvan 1 een kind. Dat wil ik liever niet over de telefoon bespreken. Aankomende maandag om 4 uur? Ja, goed. Ja, heel erg bedankt. Ja, u ziet ze dan. Dankjewel, man. Ik wist dat ik op je kon rekenen met je gigantisch netwerk. Echt, thanks, Gudu. Dit is het adres waar jullie terecht kunnen aankomende maandag. En maak je niet druk, alles wordt vergoed door de zorgverzekering. Zorgverzekering? Dit kaartje is van een geestelijke zorginstelling. Ja. Ik denk dat jullie dat beter kunnen gebruiken dan een of andere bonuman. Ben je serieus? Kolo wit, mate. Camera loopt. En actie. Actie met mijn papa! Kolenwit, mate.